Dit gaat gewoon over de post, ja. Ik vind het gewoon leuk om zelf te zaaien en dan de zaailingen in de tuin te zetten. Maar als je zaait, als ik zaai tenminste, dan zaai ik gelijk een heleboel. En op een gegeven moment heb ik gewoon heel veel over. Nou, dat had ik dus. Ik had gewoon altijd heel veel over. En dat gaf ik weg aan familie en aan vrienden enzovoort. En op een gegeven moment toen was het zo van... Nou, dan kwam ik dus aan op visite of zo met een doosje. Dan zei ze van, nou, dan heb je haar weer. Weer stekjes. Dan heb je haar weer. Dus die tuinen, die stonden ook echt helemaal vol. En binnen stond het daar ook al helemaal vol. Nou ja, en toen dacht ik van, oké, ik kan ze ook aan andere mensen aanbieden. Hey Monica. Hi. Hoi. Ben je weer druk bezig? Ja. Hi. Hoe is het? Ja, goed met jou? Ja? Ik heb mijn moeder even meegenomen. Ja, ik zie het. Ja, leuk. Nou. Zo. Ik kwam weer wat stekjes weer halen. Ja. Had je al iets in gedachten of niet? Nee, ik was gewoon nieuwsgierig wat je nu had. Oké, want jij kwam... Ik kwam wel voor de Chinese lantaarn als het kan. Deze, hè? Ja, die. Ja. Dat is een mooie. Oké. 2 wil je, hè? Nou, als je hebt, ja. Ja? Kom je regelmatig? Nou ja, 1 keer in de zoveel tijd kom ik hier, vaak met collega's. En dan halen we vaak wat stekjes. Voor het werk en voor thuis. Ja, klopt. Dus zelfs ook wel gek van de stekjes? Ja, hartstikke. Ja, dus, Fran heeft ons een beetje aangestoken, zeg maar. Ja, Ja, hoe kind dat? ja, maar ja, dat is wel gezellig thuis vooral. En op het werk hebben we wat witte muren. Dus ik vind het wel leuk om wat stekjes op het werk te hebben. Tot de volgende keer. Ja, jullie ook bedankt. Doei doei. Fijne ziens. Hoi, hoi. Hoi, hoi. Ik heb 32 jaar, echt 32 jaar, heb ik keihard gewerkt. In, nou, de laatste, weet ik veel hoeveel jaren in management. En ik vind dit wel fijner eigenlijk. Dus ik ben eigenlijk aan het bedenken wat ik verder wil doen, waar ik gelukkig van word. Dus dat is een carrière switch. Ah ja, een carrière switch. Ik ben aan het zoeken. Is het een dregentocht? Ja, dat denk ik wel. Want het is niet alleen dat je er blij van moet worden. Het is ook zo dat je er gewoon geld mee moet verdienen. En dat maakt het lastig. Als je er geen geld mee hoeft te verdienen, ja, dan is het heel makkelijk. Dan ga je gewoon doen wat je wil doen. Maar zo werkt dat niet. Dus dat is nog een ziektocht. Ja. Kijk, deze bijvoorbeeld. Als je die naast elkaar zet, bij elkaar zet en dan verschillende zo gecombineerd, dan heb je 1 bak vol met allemaal kleur, echt kleur. Als je dat ergens gewoon tussen stopt, tussen planten of in een verloren hoekje of zo, ja, daar word ik gewoon vrolijk van. Kijk, elke plant is een belofte. Ik had een, ik ga het even laten zien. Ik had een loodje in water gegooid. Ik kwam er toevallig toen net tegen, want ik moest iets anders eruit halen. Dan moet je kijken wat er daar gebeurt. Ik zou het anders hebben weggegooid, hè. Dit wordt gewoon een plant.